Over 7 jaar geen daklozen meer. Gaat dat lukken? Maar dan heb je natuurlijk wel dat je heel goed moet gaan samenwerken. Om dan toch dat mensen dus toch sneller door kunnen stromen naar woningen. En verder in deze Zeeland Nu Vandaag. Mag je vrienden ontvangen in je huiskamercafé? En je kan weer zandhappen in de Zeelandhallen. Goedenavond. Over 7 jaar wil het kabinet dat er geen daklozen meer zijn. Bij daklozenopvang het Witte Huis in Vlissingen vinden ze dat een mooi streven. Maar ze zien voorlopig nog wel een toename van het aantal mensen dat zich bij de opvang meldt. Zoals bijvoorbeeld Wouter. Ik heb 8 maanden samen met mijn hond in de auto verbleven, gewoond, totdat het echt ging vriezen. En toen ben ik hier gekomen. En hij is niet de enige. Het leger des Heils sloeg een paar weken geleden alarm over het toenemend aantal jonge daklozen. Een trend die ook in Zeeland te zien is. Er zijn echt wel in de nachtopvang is er ook echt wel een toename van jongeren. Dat zien we eigenlijk het laatste half jaar. We hebben 10 plekken, maar net zoals gisteravond hadden we 15 aanmeldingen. Nu is het zo dat we op dit moment nog wat extra plekken hebben in het huis. Dus konden we die 5 extra mensen ook een slaapplek bieden. Verslaving, psychische problemen, ruzie thuis. Er zijn allerlei oorzaken waardoor mensen dakloos raken. En jongeren zijn vaak nog extra kwetsbaar. Je ziet dat mensen bijvoorbeeld al die tijd onder jeugdzorg vielen. En dat ze dan voor zichzelf moeten gaan zorgen. En dat ze niet lukt. Dus dat ze dan toch bij ons terechtkomen of zich bij ons aanmelden. Wouter verblijft nu een paar weken in de nachtopvang. Dat hij dakloos raakte, rekent hij vooral zichzelf aan. Nadat ik met mijn ex uit elkaar ging, toen heb ik een hele periode alles gedaan wat God verboden heeft, om het zo maar even te zeggen. Was ik alles weer terug aan het opbouwen. En toen tijdens corona veel thuis moeten zitten. Dus inkomen kwijtgeraakt en dan weer wel en dan weer niet. En het overzicht van de rekeningen kwijtgeraakt. En zo ben ik door een huurachterstand op straat terechtgekomen. Het is gewoon mijn eigen stomme fout. Tuurlijk werken omstandigheden niet altijd mee, maar ja, ik ben de enige die ik er de schuld van kan geven. Het kabinet presenteerde onlangs het Nationaal Actieplan Dakloosheid 2023-2030. Belangrijkste doel is in 2030 geen daklozen meer in Nederland. Een mooi streven, vindt de teamleider van de daklozenopvang in Vlissingen. We denken wel dat het toch de aankomende periode wel wat drukker zal gaan worden. Dat zien we natuurlijk nu al. Ook zeker met de energiekosten. Maar ik vind het altijd goed dat je een doel stelt. Hè? Want dat is gewoon, dan ga je kijken of je het kan behalen. Dus wij als Emerges, die vinden dat zeker een goed doel om te hebben. En zullen ook zeker de moeite doen om dat doel te gaan behalen. Ondertussen hoopt Wouter zo snel mogelijk weg te zijn uit de daklozenopvang. Zoals ik het altijd zeg, ik zit hier goed, maar ik wil hier niet zijn. Dus dat is de beste manier om het te omschrijven. Gewoon zorgen dat ik hier nooit meer terugkom in elk geval. De gemeente Tholen heeft een garage voor 2 maanden gesloten, omdat er volgens hen een illegaal café zou zitten. Maar volgens de eigenaar zit het anders in elkaar. Agenten en een handhaver stonden vorige week vrijdag bij de garage achter Gijs' woning. Op dat moment waren er 3 vrienden en zijn zoontje aanwezig. Conclusie, dit is een illegaal café en niet volgens het bestemmingsplan. De drank werd in beslag genomen en de toegangsdeuren zijn voor 2 maanden verzegeld. Het is een gesloten mancave waar iedereen het gewoon gezellig had. Hier in de buurt ook allemaal. Dus een beetje jammer. Dat is dan je eigen schuur op je eigen grond. De garage is verzegeld en er is een melding gedaan bij Veilig Thuis. Zij zijn ingeschakeld omdat de 8-jarige zoon ook aanwezig was. Die vind ik het kutste van allemaal. Of ze dit nou sluiten, dat maakt me niet uit, maar als ze daar dan maar vanaf blijven. Het is gewoon van, hij is hier bij mij, hij is veilig thuis, hij is veilig bij zijn vader. En dan moet het zo afgehandeld worden alsof het niet veilig is. Nou, sorry, dat ging net iets te ver. Gijs weet nog niet wat voor straf er boven zijn hoofd hangt. Hij weet wel dat zijn mancave na 2 maanden gewoon weer open gaat. En de gemeente Tholen blijft erbij dat het om illegale horeca gaat. De garage mag over 2 maanden weer open, maar niet als kroeg. Een Arnhemuidenaar die lid is van de harde supporterskern van Feyenoord is vanmorgen aangehouden. Hij wordt verdacht van bedreiging, belediging, intimidatie en brandstichting.
Hij is samen met 10 andere leden opgepakt. De verdachten zijn tussen de 21 en 36 jaar oud en zouden onder meer de woning van een Rotterdamse wethouder hebben beklad en brand hebben gesticht bij de sportschool van de voorzitter van de Roze Kameraden. Ook zouden ze op spandoeken burgemeester Abu Taleb van Rotterdam met de dood hebben bedreigd. De VVD en Provinciale Staten is boos op Stichting Het Zeeuwse Landschap. Die wil samen met andere natuurorganisaties een visverbod voor garnalenvissers in de Waddenzee en de Zeeuwse Voordelta. De visserij zou vervuilend zijn en de zeebodem beschadigen. Volgens de VVD wordt er gewerkt aan verbeteringen van de sector en zorgen deze juridische acties ervoor dat de garnalenvisserij wordt vernietigd. Ja, dat zijn zware woorden, maar die zijn wel waar. Op dit moment is er sprake van grote onzekerheid. De garnalenvissers staan voor investeringen aan de motor die heel veel geld kosten. En dan stil liggen en geen centjes verdienen, dat betekent ook geen toekomst. Stichting Het Zeeuwse Landschap zegt in reactie op de VVD dat ze opkomt voor de natuur in Zeeland en dat die heeft te lijden onder de garnalenvisserij. Het was druk op de IC-afdeling van ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen. Zo'n 30 studenten verpleegkunde kwamen kijken hoe het is om de opleiding tot IC-verpleegkundige te volgen in het ziekenhuis. Want ze kunnen daar nog wel wat handjes gebruiken. De nood is hoog en de nood is eigenlijk hoog in heel Nederland. Dus overal hebben we tekort aan IC-verpleegkundigen. De studenten kregen in groepjes te zien en te horen wat er allemaal van een IC-verpleegkundige wordt verwacht. Het is natuurlijk voor patiënten helemaal niet leuk als iemand heel ziek is. Maar als IC-verpleegkundige kun je natuurlijk wel een hele zieke patiënt weer een goed herstel helpen. Het ziekenhuis hoopt dat van de 30 studenten er zich straks een stuk of 5 melden voor de opleiding tot IC-verpleegkundige. Met een sterk internationaal deelnemersveld wordt de Supercross in Goes na 2 jaar afwezigheid door corona weer gereden. In de Zeelandhallen komen naar schatting weer 3000 toeschouwers op het motocross-evenement af. Organisatie en coureurs zijn blij met de terugkeer van de cross, die een paar uur geleden is begonnen. En voor ons is Stefan Nijpjes erbij, die staat in de Zeelandhallen. Ja, Stefan, welke klasse is er nu eigenlijk aan het rijden? Nou, op dit moment zijn de trainingen bezig. Zojuist zijn de 65cc-rijders die zijn even de baan op geweest om even te verkennen. Het aspect veiligheid speelt natuurlijk ook een belangrijke rol, zodat iedereen eventjes die baan kan verkennen. Om 6:30 vanavond beginnen de echte wedstrijden. Dat duurt dan tot vanavond laat en morgen wordt er ook weer eigenlijk een hele dag gereden met als slotstuk de finale om 11:15. Jong, oud rijdt hier, goed, minder goed, groot en klein. En ja, wat vooral onder de rijders opvalt is dat iedereen vooral heel erg blij is dat het evenement weer terug is. In 2020 zagen de toeschouwers in de uitverkochte Zeelandhallen deze Boris Maillard uit Frankrijk de finale van de Supercross winnen. Het lijkt alweer een eeuwigheid geleden, want daarna werd de Supercross niet meer georganiseerd. Door de coronapandemie konden alle draaiboeken voor 2 jaar de kast in. Maar nu is iedereen klaar voor een nieuwe editie. Ja, prima natuurlijk. We hebben er 3 jaar op zitten wachten ondertussen. We zijn eigenlijk 2 jaar voor niks bezig geweest met de voorbereidingen. Nou kan het niet meer misgaan. Het waren moeilijke jaren. Eerst dus door corona en dit jaar werd de organisatie geconfronteerd met flinke toenemende kosten. Ontiegelijke prijsstijgingen hebben we mee te maken gehad. Sommige partijen tot 200%. We hebben helaas afscheid moeten nemen van een aantal partijen waar we al jaren zaken mee deden. We hebben nu voor het geluid een nieuwe partij moeten nemen. En voor de EHBO ook een nieuwe partij moeten nemen. Want het werd allemaal te duur? Ja, het werd gewoon te duur. Het heeft best wel pijn gedaan, want er zijn mensen waar je jaren mee gewerkt hebt. Het goede nieuws is dat er dit jaar veel sterke internationale coureurs aan de start staan. Ja, dat is fantastisch. Ik denk dat het sterkste deelnemersveld is wat we ooit gehad hebben. We hebben 7 of 8 mensen die gewoon kans hebben om die finale te winnen. En ook in de nationale klasse hebben we sterke rijders. En we hebben gelukkig weer wat meer jeugd dan andere jaren. Dat was eigenlijk jaren een neergaande trend. En van het jaar ziet dat er echt goed uit. Ja, nog even terug naar Stefan Nijpjes. Ja, we hoorden het de organisator net zeggen, hè? Het sterkste deelnemersveld ooit. Aan wie moeten we denken aan de favorieten dit weekend? Nou, er wordt met name heel veel verwacht van de Franse rijders. De insiders zeggen dat de grote finale morgenavond wel eens een Franse suprematie zou kunnen opleveren. Omdat Frankrijk een land is
Dat die rijders die zijn gewoon heel erg goed in dit soort crossen. Rijden ook bijvoorbeeld in de Verenigde Staten. Dat zijn professionals. Die krijgen een klein beetje startgeld en die kunnen ook veel prijzengeld winnen. Dat zijn echte broodrijders. En één naam valt daarbij op. Dat is Cédric Soubairas. Een 33-jarige Fransman. 7e in de eindstand van het WK. Die doet mee. Daar zijn ze heel erg blij mee. Maar ook de winnaar uit 2020, Boris Maillard, die is erbij hier in Goes. Stefan, dankjewel en let een beetje op je oren. In tegenstelling tot de rest van Nederland hier niet zoveel sneeuw als in de rest van het land. Het startte zelfs zonnig vandaag, maar in de middag trok er toch nog wat buien over. Het weekend verloopt ook zonnig, maar koud bij maximaal 4 graden en 's nachts ligt de vorst. Ja, dan tot slot nog even een oproep aan u. Het radioprogramma Adres Onbekend, wat ook door ons wordt uitgezonden, is genomineerd voor een gouden radioring. En er kan nog gestemd worden op het programma via radioring.nl. Alvast bedankt dankzij de makers en tot zover de huishoudelijke mededelingen voor vandaag. Nog een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.